goedemiddag. Eigenlijk gaan we naar goedenavond, hè? Bijna 6 uur. Nog 6 minuten dan 6 uur. Laat mij iedereen groeten, ook in het buitenland. Goedemorgen, goedenavond. Sranama, srana, umapeude. Awikipsa snel. Sani Epsato. Laat mij alvast iedereen bedanken voor de ondersteuning. Laat mij iedereen bedanken voor de bijdrage die ze leveren aan onze organisatie Wisranang. Laat mij ook iedereen die vandaag jarig is de beste wensen. En dat het leven verder mag gaan zonder frustratie. En dat we samen hard moeten werken. Ik moet iemand ook feliciteren. Een mevrouw die ook jarig was gisteren. Mevrouw Forster. Ik heb haar nuchter niet gebeld. Was ze me niet gebeld en uitgenodigd. Dus we wachten uitnodigen. Maar vanuit hieruit, mevrouw Forster, nog de beste wensen. Want ik had nog een dag met u gesproken. Je was bij de kapsalon. Maar in de tijd dat je vier feest. Maar in ieder geval, mevrouw Forster, nog de beste wensen namens onze organisatie Wisranang. Een harde werkster ook van een andere politieke partij. Maar ze was ook niet geëerd en ze is ook nooit geëerd. Laten we hopen dat ze nog niet van politiek is afgekikt. En dat ze de familie nog komt joinen. Laat mij de familie Weert ook sterkte toewensen. Milaswan man. Milaswan fighter. Milaswan revolutionair. Isabi toch altijd ubeng abun kese. Maar het was altijd een heftige discussie. Als je met meneer Wisten Weert, ja, in discussie gaat, dan was het echt heftig soms. Weert, hij verrast me. Hij verrast me. Maar goed, ik hoop dat velen uit de politiek hebben geleerd dat je niet zo moet zijn dat frustratie van je overneemt. Het is zwaar. Het is zeer zwaar, laat me zeggen. En velen die niet gaan kunnen begrijpen wanneer ik soms dingen zeg. Velen zullen niet begrijpen in politieke partijen. Wanneer ik zeg van sab sa je doe if je fit wan fiti. Sabi tak alama apwa balang masot na moro bigi balang. Toch? Want ik kan vetwa egi belang, maar ino de veilig iwan kondre. Ik kan vetwa belang en je denkt, want mevrouw, van mina Safu, meneer Vasseur, ja, de zus van mevrouw Vasseur, zei me nog, een van die dagen belde ze me op en ze zei me van een politicus. Meneer Adin had gezegd, ino kante wan strati, ja toch, dat je uit je balkon, en dat je mistake, en dat je she, ja, alek bigisan in die oso, maar de sine say, of je lukuna abra say, dat je shita kapchino nyaite. Ik woon in zo'n buurt ook, ja. En wat mevrouw Vasseur me heeft gezegd, heeft me wel wat gedaan. Ik zei het aan mevrouw Vasseur. Ik woon op Latour. Ik zie wat er op Latour gebeurt. Ik ben geboren op Latour. En meneer Adin heeft gelijk gehad. En ik zou zeggen, meneer Adin, uw woorden zullen blijven. Maar er zijn bepaalde politicussen die het nog steeds niet begrijpen. Het balans van het leven, alibi balans, alibi sa bepaalde, maar alibi politiek. En dan may si unulek libisma, tak una verstang. Maar mi breed social media no. Tak sma luku social media. Smile luku YouTube, smile luku Facebook,
Smij luku Instagram. Smij got op TikTok. En misap zeiden de mama banen af. Omdat openheid voor Sunny G. Ja toch? Welkom, welkom iedereen. En share jullie deze video. Meka bos kopu dis gomoro fara. Mix ma arki, sawa arki, sami wan taki. Want mi las wan bigi mati baka. Mi las wan man, sabi ondersteunen nu toe. Isabi toch? Maar jammer genoeg. En me begrijp bepaalde situatie en mi tak toch. Denk je 20 lezen. Me kan dit debrief de bepaalde mano tek you abra. Want dat de mij suku. Te je vet wan fight. Te je gogja waarheid. Te je vet die corruptie. En mi kan tak ving. En mi kan tak moro dipi ving. Voor velen die me pas volgen. Voor velen die me niet kennen. Velen die me kennen. Wan jaar ting. Dat mi sroto na devil. Sroto 6 mono. 5 maanden zoveel. In devil. En mi mati Nederland bij drapen toe. En als ik terug moet denken aan zalig Nederland. Dat Nederland mga mas doon te we luchten. Want dat je bent sroto na nga joku wang. Toch? Te alleen bij kons aan je sungu, je nati, je kouru. Nederland bij dina een laatste cel zo, private cel. Met karama dat je na Torarika cel bij karen toen. Of Krasnapolki cel. Dat Nederland tegen me. Taka racisme disi. Sade. En if you no broken. If you no fedjiding. Dat politiek. Nanku arkisa me tegen you nanku. Montabos arkisa me tegen you. De politieke leider se play leider. I moest lukbong. I moest daai. Het zal jaren duren. Otek jari. Me arki. Mitak nelo. Maar udewan revolutionair proces. Amatak boy. A boycott sele mo boycott proces. Want gudu. A kondre lai gudu. A kondre abisomen gudu. Tak ala libisma. Ane mek uit soort volk. Saka abe fahalag bong. Maar omdat a gudu. Mus gona watu. Yara yara. Mugdot kapwantu. Blaka. Sada may play gratuiri. Ay salak Nederland. Agestak de Sanfieko uit. De man sabi cruzo wiri. De may play like de abgrati wiri. De mau zeer unu. En daarvoor moeten we waken. Montabos, daarvoor moeten we waken. Mi arkamaya. Mi tekeme. Is de neti. Of ti de manting. 3 room manting. Da me shaman. Dara me taking. Smano sabribi mi sa metaki. Un onthou sa metaki. Bakadati. Da me denki mi mati. MHB. Marcel. Seu.
Mi be ogri man toch, mi be hogri. Kwai toch, mi ben taking. Was jong, 22 jaar, 23, mi be jong, hogri. Kar mi kon dat gebouw sabrong. MP gebouw. Jongen. Amanak mi fokhe mi. Sabde langak mi. Fokhe mi. Fokhe mi. Amatak inom jusheng. Wana proces. Dan moet ik ook meneer Roosendal, Benny dankbaar zijn dat ik voor me dat. Want toen zat Marcel Seeuw. Maar ik heb ervan geleerd. Mi leren af. Want zoals je denkt dat je ja maakt die. Dat kan doen zij wani. Mi we urakta van Maya. En ama tegi mi want to sani. Amata ke waka baka kel ide baka kel that you know can make so one sani talk. You know can do so one sani talk. Volg me er. Dan ben ik samit me. Maar ik heb ervan geleerd. Discipline heb ik van hem geleerd. Ja toch? Mi leer voor een aantal man. En dan heb ik gegaan naar Roosendal. Abra seifu helis farm dape. Ik ga naar een ben. En mi chawali biya. En teye luko. Teye shi. Tak bepaalde man in een libi. Van de chade strefi. Sa de doei politiek. Bepaalde wang ne begrijp. Te waman pot wan basis. En a basis. Na wisranang, wij Surinamers. Ja, commando. Ja, man, commando. Commando, a buku de boy. Mom, mga yung go skrifa tuwi da buku ete boy. Sapto arito. Commando, umit san boy. Ifa mo man ang fama pakiras daron. Kan heel veel over Nederland praten. Laat me niet emotioneel worden. Laat me denk doen. Mi ook toe saya taki. Kikichon. Oké. Ja. Wanneer er een proces is ingezet. Terwijl een proces poti. En in een proces. Ja. Me eba amen tu walo fout meki. Me eba amen tu takwalo yung mambede. En walo fout meki. En minanga Laurens neder. Mustakwali is tu. Gia historia gide yung wang. Minanga Laurens ukan tak over bapa. Minanga commando. Amat, uka tak over want to sani. Wa aantal man sa dete, uka tak over want to sani. En mine tak over vlakheid. Met tak over boon dipi. Dipi. Wan proces poti. A proces ego doro. Da ya want to chamar chaprahas. Ya want to landvernietigers. Zij kooi naar proces en probeer verstoor een proces. Mitakenk ba? Bepaalde man begrijp. Ramesh Lar, ook zo'n super, ook een kolonel geweest, hè? Ramesh? Of overste. Taktori over fossie. Eigenlijk moeten wij, die zoveel mee hebben gemaakt, en die me volgen, ik zie dat heel wat commando's me volgen,
Wij moeten eigenlijk voor de jongeren iets achterlaten. Toch? Kan dit ook gwe, lek van mij, want toen sma schrijf een boek of me, mi pota ware dape, tak te mi dede de san okwadoro, mek sma kon sabi. Mek jong wan sabi. Tak de wan say jumpen nou, en play politicus. Sa moppen uit een proces, voor taka waarheid. De go voer nou, dem sabi. Dem sabi. Walono sabi. En tamet taki. Taks may wakana nga dri agenda. Tamet taki. Tak tramay wakana nga adenki. Tak de mantrong vice-president ba? Usap overs ma met taki. Temet taki. Tak trouwens aan de fractievoorzitter voor een politieke partij. De man is panangayu. De man is de directeur EBS. De man is de president-commissaris of commissaris voor staatsolie. Ja man, Kikitjo, zeker. Maar dan met twee maas man. Lawrence Nieder. Hij was mijn vaders vriend. Hij kan veel over vertellen hoor, over mijn vader. Hoe dat proces is begonnen 25 februari. Ik weet waarover ik praat. Die anderen die ze daar zo geweldig spelen in het partij. Ik weet waarover ik praat. Maar laat mij zeggen. Wanneer je denkt dat mensen shows geven op podium. En ik zeg aan jullie met Tegono. Is het allemaal mooi voor te gaan terug naar een vraag. Allemaal mooi. Is leuk. If de nou was nga dedes ma watra. If de nou was nga watra. Voedra je verstaan. Want de laatste tijd. Schrijf de watra een serie. Is dat samen taki? Dedes ma watra een serie. En jou wat tumang. Zij was na de dedema watra. Voedrai uno verstang. Dat na waarheid. Walof de zij wakamindri uno. Zij paimang $300 na $500. Giwa to jerrycan. Dedesma watra. En uno sabi. Maar den sabi tak mabi afu sa miabi afu brada nanga krus wiri dene chami paning dene chami maning de wasma dede. Dat de chifa de collega ding. Echa dedesma watra gwe. Ja, dat weten jullie het ook hoor. Ik heb half zus en half broers hoor. Maron. Ja. Creool. Ja. Ga jullie zoeken. Dene chanang kusining era. Mami no te ifa deneng alasan e fadong uit mekaar. En dan we gaan naar de vergadering. We wakken naar ding.
En uno sap na nga sa de bezig. Mi de even stil. Omdat zijde. Mi no maar begrijp. Dat kan makti. Om money. Om grong. En plus i bigi a bigi man. En plus i bigi de bigis mafio. Fuji you krakti. Dat we go zoeken wat diep dibri. We take this ma geest en make it tot diep dibri. Peres ma mus go rust. Sosof Trump vice-president. Sosof Trump president. Sosof Trump directeur. Sosof Trump president commissaris. Voor vernietig akondre. Voor vernietig de potis mamoro. Ma watra. A sout watra. A alleen watra. Deno sabita kamora tranga watra sade. Te weet ik over cultuur. Want walomai play obiamang. Walomai tek bonumang. Walomai longo een voortganger voor kerkie. Play bigi partijleider. En longo bonumang. Ego wasanga watra. Ego wasanga nanga watra. Zij kan dibri. Ewe waka baka de man disi. En dan heb ik alle gelegenheid. Voor een podium. Voor de fake journalist. En wij. Die allemaal zogenaamd. Leiders spelen. Mensen die denken. Ze gaan de Surinamers verkopen. En dan kijk je. Je leest nieuws. Je volgt zaken. Je lukwala de sani. Dawamangs don een spirituele leider. Toevallig minama. Ik ben vast een ashram. De luku van mij horen man voor de gek. Taka mansref abendor. Anosabi. Politiek tof, ja. Politiek tof. Trawancha hebi voor Afrika. Trawancha hebi voor Haiti. En je luku van Sanego. Dat we takanga brat mofo. Hemo actie. De rechter. Kademim actie mene Ashwin Adin. Kadam go wasanga dedema watra. Of kadaman wasanga wir watra of sot watra. Dan gaat hij ook integraal vrijgesproken worden. Want dan ben brief in de sanitak de rechter. Dan zal de rechter ego wasi da na boom. Want de internationale actie mi vakang. Dan moet iedereen die nu opgesloten is, integraal vrijgesproken worden. Dan ga ik ook de rechter vragen om mij ook vrij te spreken. Want ik weet wat, I know what is cooking. Dat mijn borwas aan met me. Maar we beginnen tegen nu sana sani mensen. Want mi saptak de mij zitten komen san met me. En zo is hem luku.
De man fu Blakasarju. Blakasarju tegen de man te komen onderzoeken, man. Dan potala san van man. En met misaptak de man de bezig voor zoeken naar openbaar ministerie en zo. Wel, ik ga jullie ook direct zeggen hoor, mensen. Ik ben bij openbaar ministerie als vuurwapen gevaarlijk aangeschreven. Laat het geen verrassing voor jullie zijn. Als jullie ergens van mij een document gaan zien. Als jullie van mij een of andere fake pagina met mijn foto gaat zien. Vuurwapen gevaarlijk. Die man leidt of die man heeft 25 jaar of 20 jaar een geheime organisatie van nummer 1 op topniveau gedraaid. Ik weet dat de documenten worden gemaakt. Of gekopieerd. Gekopieerd. Dan weten jullie dat. Het is geen geheim. Heer Openbaar Ministerie, PG weet het. En als ze het nu weten, het document is daar. Ik weet dat ze naar die documenten zoeken. Want ik heb ook mensen bij de Openbaar Ministerie. Ik denk, maar zoeken samen voor jou. En ik weet dat ze een bepaalde macht hebben, die zwarte Sergio, samen met de kornuiten waarmee hij nu bezig is. Daar heb ik jullie ook geïnformeerd. Tamara inom taki hon nankusi mishi so wansani. Of jong wansani, dat zo idee. Mi teigung ba, lek van mi teitak map sebi vrouw, map so mem ching. Mi teigung ba. Want daar kunnen ze niets meer vinden. Dus ze gaan zoeken en gaan zoeken. Er gaan zeker ook foto's uitlekken. Want de zoekama na bigi barba, na desa, kan je me pota foto dat doen, en een foto wat dat delfini in het systeem. En daar hoe? Want integraal is spreken maar vrij. En internationaal, de document gonna toekonderen. En de kondre sabitak ufaya. Mr. Nanko zegt, what is this? Die Belgen zeggen Belgen. Meneer Nanko zegt, wat gebeurt er in Suriname? Dit is ongelooflijk. Dit is ongelooflijk. Wat gebeurt in Suriname? Wat moet je als antwoord geven? Is triest. Zeer triest. Ik hoop dat we zien wat er gaat gebeuren. En ik hoop dat de nieuwe regering Terema komt met de vast aantal CTT. Want er is zoveel rommel en rotzooi. Ik denk dat jullie ook gevolgd hebben. En dit noem ik riooljournalistiek. Japan Toeman zei play journalist. Daarom in het takanga de moro toe. Today. Ze zijn in dienst van de staat. Ze spelen beleidadviseurs. Ze zijn beleidadviseurs. Maar ze werken voor een partij. Ze worden betaald. En ik denk dat jullie allemaal ondertussen weten dat er ook riool denkende personen zijn. En wanneer bepaalde
mijn social media foto gebruikt. En die meneer van die Kerry belt. Meneer Elias. En die journalist, die riool, journalist, die weet geen moer van onderzoek. Want hij belt me niet op om te vragen, meneer Nankosing, wat u daar hebt gezegd. Ik ga meneer Elias vragen, want dat is jullie niveau. Maar ik ga je antwoord geven. Want hij denkt dat ik een clown ben. Dan ga ik u de vragen geven, journalist. Je moet die meneer vragen. Meneer Elias, ik noem zijn naam. Als hij het gesprek niet met meneer Suchit heeft gesproken. Je moet meneer Elias vragen. Want hij praat over Leonsberg ondersteunen. Als ik niet zijn familieboek en zijn stamboek niet moet publiceren. Van family en friends. Wanneer jullie met me willen bespreken. Wanneer je probeert mij in een bepaalde hoek te zetten. En we weten dat die medium de persoon naar een bepaalde politieke partij opdrachten krijgt. Om politiek werk te doen. Dan vraag ik deze manja. Zonder zaad. Een manja die is naar Syrië. Want je bent een politieke pakira. Je hebt geen verstand van journalistiek. Want jullie zijn meer voor sensatie naar de bevolking toe. Jullie zijn meer gericht op sensatie. Een aantal van jullie. Maar de waarheid, de corruptiezaken die jullie moeten brengen van deze samenleving. Voor Sodesma. Maar nee, je gaat niet kunnen. Want je vreet met ze. Je eet met ze. En je gaat nooit de waarheid brengen. Dan heb ik een grote mond. Dan heb ik mijn eigen social media. En ik weet dat jullie politieke partij wisselen aan boycotten. Omdat je een manja bent zonder zaad. En niet eens die rode borst manja. Je bent die tetee manja. Wat die hersenlijst is zo thee. Je moet meneer Elias vragen. Toen hij minister was. Laat hij een lijst geven. Met al die uitgaven. Laat hij ook een lijst geven. Met al die bedrijven. Die hij zonder. Met een paar offertes. En waar gingen die gunningen? Jouw riool, hersenloze tetemanja journalist. Dat ben je. En dan mag je op me werken. Je mag doen wat je hebben wil. Je moet alleen ervoor zorgen dat ik mijn zwarte handschoenen niet moet gaan terughalen. Ja? En ik draag geen rode baret. Ik draag een blauwe baret. Met 6 knoppen. Dan weet je van waar ik kom. If je map sawan 4 duimpijp, 60 meter, you valk. You valk. Jere? Try me.
try me. Te we beginnen aan me. Sap saya dwara. Nee, ik beledig die manja niet. Daar heb ik gezegd, een manja met veel touw en zonder asiri, zonder die zaad. Want een manja, na asiri, na te soige a shwiti valk. Maar dit is na porwang. Dat begrijpt ze met taki. Begrijp ze met taki. Met tak soort taal en resolutie. Velen die het niet weten. Soms gebruik ik militaire codes. Huh? Alpha 15, Alpha 20, Alpha 60. Terugkoppelen. Pato 2, Pato 2. De massa sabe taki wetak oorlog ten toria zo. Mogen die a bus sabe da mungo tapu nanga ala de man. Dat die do wakira man. Nee, niet afvuren, laat ze gaan. Shen, somo harjo, mahabir, alles in die bus. Commando, isa samen takito. Opdracht, nee! Marshal Seu, zalig. Hi boy. Commando, niet uitvoeren! Opdracht! Patron! Commando! En vanaf zijn diezelfde mannen, sabe die na bus. Mungo passie. Diezelfde mannen hoor mensen. Toch? Die spelen van Margaret Thatcher eigenaar. Die gaan mevrouw Thatcher van jullie, die nu willen luisteren. En jullie werkpaarden misbruiken en gebruiken. Dan gaan jullie zelf zien na 25 mei 25. Wanneer ik zaken breng, dan met ik over bepaalde sani. Ik heb zoveel over de minister van LVV gezegd. Ik heb al die de furu van man met charenkom. Met stukken, met dit, met dat. Er wordt niets gedaan. Minister Bibis, niets gedaan. Minister Economische Zaken, niets gedaan. Minister OW, niets gedaan. Ga maar die oude programma's van me volgen op YouTube en op Facebook, op de gehackte Facebook. Ga jullie maar volgen. Wanneer er nu in bepaalde politieke partijen, en je moet ook goed luisteren van alle politieke partijen, vooral waar die chamars en chaprahas, ze denken met geld iedereen te kopen. Luister goed wat ik jullie ga zeggen. Want kan je denken, ja meneer Nankusi, die vecht voor zijn politieke partij, wisteren bij de beweging, met meke, if you want kopoti schrijf, you want roko eerlijk, want me yagi want to go, want they might denken racistisch, they might want to minister direct, me sorry strati. De komt toch, trouwens denk dat de boven money bestuur, want de man denkt maar money, maar trouwe money, de Guatra organisatie. Nee, daar heeft geld hoor. Ik ga voor geld. Jullie hebben ook gehoord van één. Jullie bevrijder. Zet de naam wel. Een bevrijder van jullie. Die 3 bedrijven van mij heeft kapot gemaakt tijdens die rally. 3 bedrijven geplunderd. En mi de dape tu mi no sap tak mi bedrijf heeft plunderd. De managers mi na londe longwe. Alles de dede in een film. 600 zoveel $1000 kapot gemaakt. Vandaag dicht gedaan.
arbeiders weggestuurd. Vele ondernemers kapot gemaakt. Want het had één agenda maar. Misbruik te maken van de situatie. En vandaag de dag, zitten we bij een politieke huis. En als een politieke partij geen 5 miljoen heeft euro, mensen, gaat hij niet in die politieke partij. Hij gaat die politieke partij ook niet ondersteunen. Wel, laat me niet informeren hoor. Ik vraag een van deze rommelfiguren in mijn partij te komen. Ik bedel geen mensen. Ja, ik vraag naar de low-hanging fruits. Die iets weten over het bestuurlijke. Maar zij zei dat hij alle politieke partijen hem hebben gevraagd. Wel, wist er nou niet hoor. Want wanneer iemand opstaat en je kan een massa niet leiden. Je kan een massa niet bewegen tot kalmte. En je ziet jezelf als een politieke leider. Dan moet ik je met een veger wegvegen. Ik heb het nooit gezegd. Maar de politieke partij die deze man gaat nemen. Want dan weten we al dat deze politieke partij, als hij 5 miljoen euro niet heeft en geen politiek kan doen, want Palu heeft geen 5 miljoen euro. Wisserenang heeft geen 5 miljoen euro. DA91, de Nieuwe Leeuw, de Wind en alle andere politieke partijen hebben geen 5 miljoen euro. Er zijn 3 of 4 partijen, maar. Dus ik kijk uit. Het temo loko. Het temo taki. En naam en toenaam mogen gebruiken. Dat you can go, want you know een politieke kuiken. Is je meneer pikkie op. Is je tak meneer beweegt op. Actie omu Dennis. Sabe roka SLM's mamiera. Actie omu Dennis. Smana miera. Want kan dit trouwen nou een pikkie you? Want je blijft een biggie helder. Held. Maar mio pikkie you. Want isap ome mij mek brodeloos. Isap ome ondernemers broko. Tak tidak te sa dominee straat. Against dat jou wakabaka Chinese muur. Om een bedrijf tapo. Mi baya blaka figer ba. Maar mi na wan sekere patu to. Amasa lermi. Mi na sekere patu. Aksi commando's mami. Kan is op commando toe. Mi ne piki makkelijk. Maar tegen tak publiekelijk. 5 miljoen euro. Jere na mi na wan katak you. Na wan wiswas libisma. Mi na wan tak you na wan. Wan schrijf koupoepen. Die mij gebruik. Voor mekachula, voor bori. In Indonesië wordt zelfs koepoep gebruikt om heel verstandige dingen te doen. Ook in India. Ook in de Filipijnen. Dus dat schrijft me nog aan kari. Maar een small guaning. Want je nog denk je. Dat je taki rotzooi nanga nonsens nanga je vuile mateng mofasai no wasi. Im look wat man op brokkie back.
Sorry hoor mensen. Want deze gasten brengen Surinamers, brengen onze Surinamers, brengen alle bevolkingsgroepen, willen ze verdeeldheid brengen voor eigen gewin. Voor eigen gewin. En wat zien we ook? Met onze staatsmiddelen wordt er in Den Haag Surinamers met een Nederlandse nationaliteit, Surinamers met een dubbele nationaliteit, Surinamers die 90% leeglopers zijn, die geluk zoeken via alle soort rijbanen. En die mensen die uitgenodigd zijn. En we hebben ze ook hier gehad. Ga maar kijken. Ga maar onderzoeken. Jullie journalisten. Aantal gebouwen aan wie ze verhuurd zijn. Dat die geweldige nietsnutters. De nietsnutters, gelukzoekers. Die zogenaamde door ons belastinggeld 50, 60, 70.000 euro is betaald. Of niet betaald. Want meneer Sunil jocht toch. Ga die artikel lezen van meneer Sunil Suklai. Ga je het lezen. En voor die mensen. We hebben ook Pernoep gehad toch? Rode loper. We hebben ook die Surinamers met Nederlandse die zich diaspora noemen. Ook een rode loper gezet. Voor een aantal ondernemers. Maar voor onze eigen ondernemers. Voor onze hardwerkende landbouwers. Wordt er alleen maar show gegeven. Wat ze kunnen misbruiken. En gebruiken. Om meer en meer te gaan stelen. Naar mijn mening. Want dat moet ik ook zeggen van een top-inspecteur. Want ze zijn moe elke keer me op te roepen. Dus ik moet niet naar mijn mening zeggen, mensen. En je kijkt naar allemaal daar. Precies uitgenodigd. Alleen maar billenlikkers van deze mannen. Alleen maar billenlikkers. Geloof me. Die kleine jonge ondernemers. Die ondernemers die iets willen doen voor Suriname. Zet u geen rode loper. U zet een zwarte loper voor ze. Want ze moeten doodgaan. Maar luister nou. Jullie zogenaamde diaspora Nederlanders. Luister jullie. Jullie zijn ook verkocht hoor. Want al die stichtingen die jullie hebben opgericht in Suriname. Al die NV's die jullie opgericht in Suriname. Die heel database. Want dat gaan jullie niet vragen in een vergadering. Want het is een mooie show gegeven op een PowerPoint. Of een eigen PowerPoint. Of een mama PowerPoint. En jullie klappen geweldig. Er komt nou, ik kom de verbetering. Ja, ik heb gezien hoor. De president heeft hard zijn best gedaan. Ja, 4 jaar is door die vorige regering helemaal vernietigd. Ja, maar ik hoop dat meneer Ashwin Adin en meneer Amarali moet ook komen vertellen wat er is gebeurd
met al die gelden. En ja, er is flink gestolen. En dat weet elke Surinamer. En die klok moet verder draaien. We moeten de mensen voor de gek houden, jong. En we geloven in die aardappelmonden van dit soort klootzakken. En wij Surinamers, wanneer deze mensen komen uit het buitenland en naar Nikeri gaan, dan slachten jullie doksare Hollandse ali, kurum chodwan. Ik heb het toch ook toen ik jong bij mijn moeder gezien. Hollandse ali, hamar mausi, hamar kaka, doksa mara hai. Kap mooi zo chai ka, ham chap Holland. Tu chapie. Je gaat thee drinken. Je gaat 20 keer schellen. Niet allemaal van ze. 99%. Ik heb het meegemaakt. Allemaal klootzakken daar. Leven in 3 bij 4 in 50 vierkante meter. Wat lullen jullie over, man? Alle mannen die zoveel praten. Niet anderen die hosselen daar in Nederland. Niet anderen die hard hun best doen in Nederland. Die gaan geen kraas krijgen. Waarom heeft hij niet uitgelegd? Voor elke Surinamer die naar Nederland is weggegaan om een of andere redenen. Wij gaan een huis voor je bouwen. Hetzelfde geld dat je €800 betaalt. Dan begin je €200 hier per maand te betalen. Oh ja, die zaak van Pan American is nog niet opgelost. Hebben we dat gevraagd? Maar regering, vraag aan Pan American, toch? Laat hij tenminste, toch? Hij heeft ook bewezen dat hij zoveel huizen heeft gebouwd, toch? Waarom doe je niet een paardenpiepie met hem? Oh, hij mag niet. Mire tak boem van maar. Want die zaak is onderzoek, hè? PG heeft nog geen antwoord in de zaak. Waarom vragen jullie dat niet? Waarom vragen jullie niet? Surinamers, niet die bellenlikkers, die het land willen vreten en het terugbrengen naar Nederland. Met dat soort gasten praat hij. Dan gaan we een haan hier brengen. Dan gaan we een hen hier brengen. Een SLM te draaien. Waarbij we een goede directeur hadden. Met een heel goede contract. Met een weinig salaris. Met een plan. Dat hij SLM naar een hoogte zou brengen. Oh, omdat hij geplaatst was door NDP. En hij is geen NDP'er. Technocraat. Ex-KLM'er. En jullie gebruiken en misbruiken die man overal. Om alleen maar rommel van jullie op te ruimen volgens mij. Daar hoor ik dat hij zei bij SZF. Daar hoor ik dat hij zei. Overal gaat hij. Dat rommel, hij ruikt die rommel van jullie op. Dan zet jullie iemand van de politiek weer. Want die Harkizoen die vliegt heel Nederland. Heel Spanje. Heel Amerika. Naar mijn mening. En doet geen moer voor SZF. Waarom praat je niet daarover? Waarom praat je niet over COFAP? COFAP was aan no? Asan Fadresi. Hoe verbeter meer? Ano COFAP? No, COFAP na die verpleegster. Vasa neo. Ano. Helpen die mensen. Padresi stranang. En distribueer dan mij met kadresi. Pe a dokter Fusar jude. Ishi astel. Minetak next. Temo open. Dat je hier, inspecteur, je moet komen verklaren waar je met die stukken komt. Meneer Nankosing, je moet naar Meerzorg gaan. Want daar kan die inspecteur je oproepen. Je moet naar Livorno gaan. Je moet naar Latour gaan. Je moet naar... Ze weten niet eens waar ze me moeten oproepen meer. En wanneer ik dadelijk zaken ga brengen... En zaken van medicijn en distributeurs van medicijn, inkomen van medicijn, zaken gaan rollen. Dan ineens ben ik vijand. Ineens ben ik dit. Ineens ben ik dat.
Maar u geeft een grote show met staatsgelden. U zet uw politieke partij met staatsgelden zogenaamd op boost te geven. Dat zij doen. En niemand mag wat zeggen. Niemand mag praten over waarvan het geld komt. Ondernemers, alleen maar vaag. Alleen maar vaag. En de vicepresident zegt van ja, laat hij maar vliegen. Hij doet goede zaken. Goede zaken. En die geeft toch dadelijk een grote show van mij. Is vandaag gegeven nog. Of is het morgen, weet ik ook niet. En we zijn allemaal nog steeds verdeeld. Want die ene groep Marondag. Die andere groep Hindustani-dag nog. Of een immigratiedag. Slavendag. Inheemse dag. Die heeft Miss India. Die heeft Miss Inheemse. Die heeft Miss Maron. Die heeft... Ze hebben het eens door dat ze met verdeeldheid bezig zijn. Ze hebben het eens door dat men met dit soort gedachtegangen, dat we naar één Miss Suriname moeten gaan. Met alle bevolkingsgroepen. En dan breng je eenheid. Dan heb je Bronto met Papa Somo. Die zegt gewoon, wij zijn een Javaanse partij. Die Javanen staan niet achter jou. Want jullie denken dat Partijloer jullie eigendom is geworden. Want die afgestudeerde bachelor en master, die geen diploma hebben gekocht, bij een professor, of aan de, hoe heet de straat daar zo, bij een, ook zo'n instituut. Ik moest laatst lachen van iemand die me vraagt van, iemand die daar master of bachelor afgestudeerd. 15 intakegesprekken. Vast aan dat penning, man. Hé god. Ach. Hij was ook advocaat, of hij is advocaat. Zo van hogeschool of soort scoren dat penning. Lima Poststraat, no? Schaamteloos. En dan zit mijn bachelor en master daar. En wanneer ze naar Aruba en Bonaire gaan, dan vallen ze bij de derde vraag. Dat is onze niveau van onderwijs hier. Verkopen van diploma. En de studenten, de personen die hard hebben gestudeerd, ga kijken. Allemaal vinden werk bij Aruba en Bonaire en Curaçao. Ga maar kijken. Alle intakegesprekken. 9.9, 9.8, 9.6. Maar al die gekokte diploma's, 4.3, 3.8. We krijgen toch die dingen bij onze instituut? We krijgen toch alle mails met naam en toegang voor onderzoek? Hoe is dat mogelijk, vragen ze. En wij accepteren alles. Wij lopen achter personen die alleen maar koeterwals aan jullie vertellen. Die een show voor jullie komen verkopen tijdens politieke propaganda. Vele van ze die huis aan huis gaan. Vele van ze. Daarom volgende week. Molukus ma okonta pa lion detector test. Moluku en mo filmen Juno. Molukus ma dekati. Sots ma tro president. Me pota nummer nga bere. Molukus ma wani en mo belwa aantal ding. Da wo luku amen of fadong. En mo potting. Dan zou ik stem ding. En als de weiger. Maar ik kwam mevrouw Belding, want mijn leraar mevrouw Samus check. Want ik heb tak temiogo de no kong. Want je zegt dat no kan je bepaalde wani, bepaalde no wani. Want je moet zo ja of nee. Je lee
Heb je gestolen? Nee. Dat is een job. Ja, jullie. Heb je wakens goedkoop gekocht? Heb je auto gekocht voor 30.000 SRD? Nee, maar het is nee. Ja of nee? Nee, jullie. Dat is een lie. Smadekati. Kom. Kom. Hè? We gaan horen volk voor de gek. We zelf volk. Terwijl wij zitten schrijven. Nee, ik word directeur. Ja, daarom loop ik achter de Margaret Thatcher hoor. En ik schrijf al heel wat stomme brieven om verdeeldheid te brengen. Want wij alle 5 vergaderen we. En ik moet mijn nagel lakken. Want ik heb toch luchthavenbeheer kapot gemaakt. Toch? Want ik moet, meneer Heuvel moet weer in het RVC komen. Meneer Winter moet ook terugkomen. Want ze hebben geholpen toch? En meneer Lang, die wil minister worden. Oh, meneer Abdul Ghafour moet een vicepresident worden. En mevrouw Margaret Thatcher, die wil president worden. Maar ze zijn jugu nog. Want die groep van VAP heeft nog geen stem. Want het gaat om belangen. Ga je die mensen van me onderzoeken? Nee. Ga je die corruptiegevallen onderzoeken? Je mag niet. Want als ik jou als president ga zetten, Margaret Thatcher en vicepresident Abdullah Ghafour, moeten jullie niets onderzoeken? Je moet die brug van Saramaka-straat, Saramaka kanaal ook niet onderzoeken. Je moet die bagger die gebaggerd is met werkbaarheid ook niet onderzoeken. Je moet werkbaar ook niet schrijven. We gaan zijn geld niet terughalen. Ja, achter dat soort mensen lopen jullie. Achter dat soort mensen gaan jullie. En jullie accepteren. Jullie nemen alles aan. De VAP'ers. Derde, vierde, vijfde, zesde, zevende laag. Tolong heb haywa. Tolong heb beddays. O tolong pier bechiga. 25 mei 25. Tolong na standa, na dwars, na kari. Tolong ke kari banai ke bechi. Tolong ke kari banai ke bechi. तो ओमन जाने जाने कौन फ्लोरिया है तो मोक्सी फ्लोरिया तो लोग के धर के पकाई के और घीवा धर के तो लोग के बेड हारी तो कौन बेटुआ है बिटिया है कौन तो लोग स्टूडेर करे है तो लोग डिप्लोमा ना किने तो लोग बैठ के फ्रस्ट्रेट हो जाइए तो लोग बैठ के भाग जाइए अरुबा तो लोग बैठ भैया en St. Lucia, Curaçao. वह सरनाम के तुलो तुकॉन्स के ना रही और तुलो में छाते धर के हाय सरनाम हमारा देश तो अपन लड़का के भाग जाइए तो wat heb je gedaan? Ik vraag me af en velen moeten jullie zich afvragen. Zijn deze gasten wel Surinamers? Voelen ze zich Surinamang? Voelen ze zich Suriname? Je moet niet vergeten. Die meneer, een fractievoorzitter, die in de tijd met dubbele nationaliteit en nog steeds loopt met zijn dubbele nationaliteit. En ik ben blij dat Nederland zegt één nationaliteit. Dan ga je zien hoeveel van ze gaan vluchten. Je gaat zien dat die minister van LVV ook gaat vluchten. Want hij gaat dat behouden. Want hij gaat die Surinaamse nationaliteit niet nemen hoor. Vele van ze hoor. Schrijf het wat ik je zeg. Jullie die daar in Nederland wonen. Die echt de Suriname willen doen. En soms zeggen jullie willen het opgeven. Want jullie Surinaamse. Want je voelt je meer Surinamer nu. Want je bent moe.
van die witman kondre. Je bent moe van Wilders, zeg men. Of ben je moe van welke politieke partij dan ook. Want het leven wordt duur. En je zal een regering ondersteunen die geen moer voor jullie gaat kunnen betekenen. En dan gaan jullie allemaal daar frustreren. En dan mogen jullie 50 euro of 1000 of 10.000 euro de hele gaan jullie als een cirkel draaien. Begin jullie die mensen hier te adviseren wat er daar gebeurt. Zeg, wanneer jullie niet goed gaan stemmen. Wanneer je niet op een persoon gaat stemmen. Dan kan je ook feta fetti. Upotoma zeggen feta fetti no. En normaal zijn ze 5 miljoen naar 10 miljoen euro in politieke partij. Anders ga ik niet. Met Chakuno. Met Chakuno. Isabi. Ja. Daar heb ik het gehad voor mensen. Ik zie dat mijn systeem vast zit. Misschien dat mijn coin systeem. Kan je me volgen? Want van mij heb je een systeem vallen uit, no? What is going on? Ik ben uitgevallen, dat ik ben het systeem. Maar goed mensen. Thank you very much. Ulobu strefi. Uno kosu strefi. Dat belangrijk. Tetra wiki. Nanga de chimchi item nanga same kong a wiki disi. Lobu strefi. Wa buneti. Wa boemanteng. Blijf mijn video delen. Blijf mijn boodschap delen mensen. Lobby, lobby, lobby. Ciao, ciao.